De aanleg van de afsluitdijk. Een meesterwerk op wereldniveau. Het plan was ooit de Zuiderzee af te sluiten en droog te malen. Dit is de aanleg van een sluisput op het Korenwederzand. Waarna al ras de aanleg van de Wieringermeerdijk op de zandplaat de Oude Zeug begon. Hier zien we de voltooide proefpolder bij Andijk. En de aanleg van de Wieringermeerdijk nabij Medeblik. Ook vanuit Friesland wordt er stevig doorgewerkt. Dit is de sluisput Korenwederzand, dicht bij de Friese kust. Vanuit een oever zie je al bijna de hele Wieringermeerdijk liggen. Het werkhaventje bij den oever. En de aanleg van het haveneiland Brezand. Een stukje dijk ten oosten van Wieringen. Korenwederzand met 2 schutsluizen en 5 uitwateringssluizen. Sluisput den oever. Het doorbaggeren en opspuiten van de zuidelijke dijk. Het graven van sloten met dreklijns in de Wieringermeerpolder. Alle foto's zijn genomen door de Koninklijke Luchtvaartmaatschappij Fototechnische Dienst Rotterdam. De dijk werd gesloten op 28 mei 1932. Bedankt voor het kijken. Voor meer mooie aanzichtkaarten kom naar de Helderse Postzegelhandel. Doei! www.filatelie.hpz.nl